watching. Stok kunt naar daar trekken, hè? Dat gaat wel niet goed. Ga met naar je stappen. Ja, ligt het even zo. Gaat dat lukken, denk je? Ik denk dat je meer dan mij moet bij. Doe dat een beetje meer dan mij. Ja, dat je niet eens kunt erover dalen. Ja, dat is wel wel. Amai. Ja, nou, dat is wel goed voor haar. Allemaal kloten. Dat valt nog goed mee. Ja, Farymann. Ja, Dat zal wel zijn. Dat heb ik te strak ook gehad. Ja, maar get, jongen. Ja, het zal wel zijn, maar mijn rug die brak precies. Het is dat? Dat is niet waar, dat was de strek juist hetzelfde. Nou nee, want dan ben ik er eerst afgegaan. Ja, jongen. Dat is weer een handje. That's what we have to work with. It's the ripple. And that is yet again the ripple.